Waar is de kracht van de leeuw? Dit is de kaarroute mei deze week het Complaint Squire Layout in opruchting. Dat bestaat uit mensen die het haar irriteren om zaken dat ze verder niet om verhoren kennen en dan maar de frustraties van haar oudjongen. Een nieuw fenomeen in Europa. In het Posthuistheater op het Jereveen staat de komende dagen een familie Christ musical te schitteren. De liedse jonker van Oranjewoud met Riens Gratema, Frederik Smink en Elske de Wal. En in de Ljouterweek heegt er beskieringen weer er wel een soort mensen met een minimuminkomen, maar dat wil nog net zeggen dat er geen warmte in de week is. Ze nodigen je Elsen in uit voor een Christkuiertocht terug de week met een eigen interpretatie van het oude Christverhaal. Oude maand is er een nieuw koor oprichten. Een koor van mensen met klachten. Dat zit zo. Er rennen een hele soort mensen om die ontevreden zijn. En die dingen graag oorsjuggen, maar dat op een of andere manier net van elkaar krijgen kunnen. En wat doen ze dan? Dan beginnen ze te klooien en te zeuren. Dan zijn er twee Finse kunstenaars die hier skeer genoeg van en die dachten of we die klachten nou op muziek zetten en we laten die mensen jongen, dan sjucht de verraten wat dat onbelangrijk een stuk beter uit. Ze richten het Complaint Squire Helsinki op. En dat was in één keer een heel groot succes. En kreeg een naaivolging in een hele soort orensteden. En dus nou ik in Ljouwert. Mijn klacht is, ik heb te veel van te weinig, maar te weinig van te veel. Daarom zing ik luidkeels vanuit mijn keel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Waar is de klacht van de Leeuwarders gebleven? Leeuwarders, Leeuwarders, klagen met plezier. 1, 2, 4, de klacht is hier. In een seeltje in Ljouwert hebben 31 mensen met klachten haar aangemeld voor de uitraap van het project. Eind februari zal de groep onder leiding van dirigent Jaap Oosterwijk in 5 sessies de klachten op muziek zetten. Mijn klacht is dat als ik mijn laptop wil afsluiten, er 20 updates zijn van Microsoft en dat ik dan de bus moet halen, maar dat niet meer kan redden omdat ik moet wachten, want ik mag hem niet dicht doen. Mijn klacht is dat er veel banken zijn die geen goede slaapleuning hebben. Mijn klacht is dat de Friese mannen veel te weinig flirten. Nou, daar kennen je tenminste wat mooi. Het koorproject is onderdeel van de tentoonstelling Social Sound, over de sociale invloed van muziek en wat betocht door curator Lennart Dost in opdracht van kunstenscollectief VHDG. In dat licht helde hij het klaaikoorconcept naar Ljouwert. Het idee om klachten op muziek te zetten en saaie frustraties van je ouders bestaat al een paar jaar. Het werd in 2005 betocht door de Finse kunstenaars de Lervo Kalainen en Oliver Kohta Kalainen. Dat was zo'n succes dat het project nu al 6 jaar rent en over de hele wereld al meer dan 70 klaaikoren opleveren heeft. Als je kijkt naar de terminologie en dan denk je klaagkoor, dat klinkt vrij negatief. Maar in feite is het een soort koor die mensen samenbrengt, dat mensen samenbrengt. En waar mensen hun klachten kunnen uiten en dan een soort van opgelucht verder gaan. En, dus eigenlijk heeft het een positieve invloed. Mijn klacht is dat 's avonds om 6 uur de grote toegangswegen van Leeuwarden, alle bruggen openstaan omdat er vrachtboten door moeten. Zodoende sta je eindeloos in de file. Mijn klacht is het wegzetten van senioren in zijn algemeenheid. Mijn klacht is dat de meeste leuke broeken net verder gaan als maat 42. Klagen mag voor mij altijd. Ik vind dat gezond. Je moet niet te veel klagen. Je moet niet over alles gaan klagen. Je moet ook de zonnige dingen kunnen inzien. Dus daarom zei ik in het begin ook, klaagkoor klinkt een beetje negatief. Maar door klachten te uiten kan je ook lichter worden, figuurlijk. En, het kan ook gewoon mensen samenbrengen. En dat is eigenlijk wat dit project volgens mij doet.
Op deze eerste bijeenkomsten van het koor zongen ze nog net, maar worden alle instuurde klachten op een rij gezet en kunnen de leden elkaar kennenleren. Dat sociale aspect is voor de betinkers een wichtig onderdeel. En het praten over de klachten levert dan ook heftige en emotionele klachten. Dat de staat niet in staat is om zijn bewoners te voeden. Wat voor klachten heb je bij het eind? Nou, van alles en nog wat. Maar het moet bij onze maatschappij gaan, zeg maar. En er zijn al wat dingen betocht. En wij moeten dan zien wat wij het belangrijkste vinden eigenlijk. En er zijn nog een paar dingen bijkomen. Wat is voorlezen waar dit maar begon bij je? Wat voor briefjes zing je daar? Nou, even zien je. Asielzoekers, pardon? Ja. Ja, daar moet gewoon pardon voor komen. Als je kijkt wat er zwerft door Nederland, wat gewoon niet over gesproken wordt. Dat is toch verschrikkelijk? Dat moet van u in dit lied komen. Ja, zeker. Ik vind dat werkelijk waar. Ik kan erom huilen. En als u er dan over zingt? Dan zal ik heel hard moeten zingen om niet te huilen. Het sociale aspect is belangrijk, maar ik heb ook van tevoren wel allerlei versies van de Complaint Squires bekeken op YouTube. En ik moet wel zeggen, de ene is wel interessanter qua vorm wat eruit komt dan de andere. Dus je let natuurlijk wel een beetje op hoe het gebracht wordt. Kijk, kunstenaars kunnen wel een idee hebben van een klaagkoor, maar als het niet serieus genomen wordt, niet serieus uitgevoerd wordt, niet serieus opgenomen wordt en geluid gedaan wordt, ja, dan leidt het tot niks. En dan is het ook niet zo interessant als kunst. Vind je het vooral een ludiek iets? Het hoeft voor mij niet te zijn. Voor mij mag het ook heel serieus zijn. En mag het, ik hou wel van kunst waar een soort zwaarte in zit, maar waar tegelijkertijd ook een luchtig element in zit. En ik denk dat dit wel een mooi voorbeeld van is. Mijn klacht is dat panties en leggings altijd oorzakje. Dat is heel vervelend. Mijn klacht is dat geen enkele verkeersdeelnemer zich aan de verkeersregels houdt. Mijn klacht is de vertrutting in het onderwijs. Mijn klacht is van lichamelijke aard pijn. Au. Ben je benijd hoe een klaaikoor jet? Kom dan op 1 februari naar Ljouwert, want daar jongen ze het eindresultaat door de hele stad. En de tentoonstelling Social Sound is van 5 januari tot 16 februari te zien. Zoek op de website hieronder Weren. Juist. Nou vreeg je het de liedse jonker van Oranje Woord in première. Een Christmusical skreund door Riens Gratema en Clara Rulman. Riens speelt het zelf ook mooi en Freek Smink en Elske de Wal die maakt haar theaterdebuut. Ze worden bijstaan door zontje amateurspelers, jong en oud, want het is een familievoorstelling. Al voor de tweede keer op Riegen komt het Posthuistheater van het Heerenveen met een eigen Christvoorstelling. Dit keer een oorzetting van de Britse klassieker Little Lord Fauntleroy. Je ziet het aan de schoenen, wat ze hebben, wat ze doen. Of ze flaneren door dan schoenen, of ze barsten van de koen. Of ze moeten sloven van beneden steeds naar boven en van boven naar beneden. Je ziet het aan de schoenen, want de schoenen moeten mee. Riens Gratema deed de oorzetting en plaatste het stuk in Friesland. Het speelde tussen New York en een Engels graafschap. En omdat Gerard Wolters, directeur van het Posthuis, ik altijd aardig vind dat het hier ergens speelt, heb ik dat verplaatst van Den Haag naar Oranjewoud. Nou, een soort heerlijkheid in Oranjewoud werd een orde. Jonker Wennet, dat ben ik. En die een opvolger het in Den Haag, een volksjonkie. Zo, is dat. Zo is dat. Vies het net, vind je het niet raar, Joodopjes Jetsen Jan, dat je vaker zegt tegen iemand die je nog nooit hebt gezien? Een beetje wel, ja. Maar dat doe ik maar of je zo heet. Want je bent natuurlijk toch niet opa afgrootvader voor mijn gevoel. Bist je Friestalig? Nou, eigenlijk net, nee. Nou, mijn mem komt uit het zuiden van Nederland en mijn heid uit Australië. Dus het is net echt Fries, nee. Nee, maar ik is dus wel Engels en Nederlands? Ja.
En het Fries dus nou toch ik Ja, wel? ja, dat is wel heel handig, want je oefent het echt. Alleen het is niet dat ik het vloeiend kan spreken. Elke dag is Else Dij. Elke dag is Elsje Dij. En een sleutel is een kaai en een sleutel is een kaai. Ja, ik kan het wel volhouden, ja. Alleen het is, ja, pittig, ja. Want het is eigenlijk naar squallen en naar repeteren en naar sliepen, naar squallen en nog een keer. Ja, dan ben je ook alweer laat thuis en zo. En dan moet je nog even vlug wat eten en dan naar bed. En dan... De volgende ochtend word je soms gewoon niet wakker. Nee? Nee, ik ben een beetje een goede slaper. Alleen ik werd gewoon niet wakker. Ik kon me niet wakker krijgen, mijn moeder. Dan ben je eigenlijk hartstikke om de squallen te gaan eigenlijk. Ja, dat wel, ja. En het schrijfgerij neemt Job zelf mee. Ja? Nee, even niet te veel discussies. Alleen als het een belangrijke vraag is. Dus. Ik laat ze hier pas om 9 uur gaan en dan 's ochtends zitten ze natuurlijk alweer op school. Dus ja, het is wel eventjes heel anders. En het is ook niet zo dat je wekenlang kan praten over een script. Ik moet altijd wel heel erg voorbereid een plan hebben. En ze eigenlijk met alles zo van, nou, dit gaat het worden, dit gaan we doen. En dat moet het dan ook worden. We kunnen niet uren om de tafel gaan zitten van waar gaat het stuk over. Het is toch een heel ander werkproces, dat is wel zo. Paken? Mag ik wat sissen? Nee, ik zou zeggen wat wel, maar zelfs meestal wat zeggen. Mag ik zezen wat ik denk? Wij denken van wel. Nou, ik schreeuw het zelf, dus ik heb van mezelf weer een heel mooi rustig roltjes kunnen. Ik zit in zo'n achtste van een jongen zit ik in de rolstoel. En ik zit een spel wat over en ik kan lekker goed souffleren. Maar ik heb een mooie bedaarde rol, dus dat past al heel goed, ja. U bent natuurlijk niet degene die hij in zijn plannen wil betrekken. Het gaat hier enkel en alleen om uw zoon Job. Alleen om Job. Ja. En hij denkt dat dat kan. Dat je plannen kunt maken met een kind en de moeder gewoon niet ziet staan. Hoe kun je zo blind en gevoelloos zijn voor de dingen die voor een normaal mens het allerbelangrijkste zijn? U noemt de jonkheer niet normaal, mevrouw. Ja, meneer Viarda. Ik noem de jonkheer niet normaal. In dit opzicht niet normaal. Mevrouw, ik begrijp uw reactie ten volste. Het is inderdaad heel wat oors dan wat ik normaal doe. Ik had er wel even nog uitdenken moeten, omdat ik vooral twijfelde als ik het acteren wil koe. Ik had dat nog nooit eerder gedaan. En toen ben ik een maand naar Riens geweest. En hebben we together het script lezen. En Riens die knikte goedkeurend zo van, nou, het komt wel goed. Dus toen dacht ik, nou, dat vertrouw ik dan maar op. Maar ik moet wel zeggen, in het begin was ik heel onwennig en dacht ik, ja, ik weet niet of ik het wel dwar. En het groeit er steeds meer in. En inderdaad, kleren helpen echt een heel stuk. En goede aanwijzingen natuurlijk van Riens en Freek. Pik en weeg, half vol, half leeg. Nu of later, ooit of nooit. Het spel dat leven heet en meestal zelf de stenen gooit. Heeft vaak geen antwoord op je twijfel. En verlangen gaat slecht. Je kiest, je moet, zwik en weeg. En slik en veeg de tranen van je wangen. Ik ben eigenlijk in het moment Elske. En ik ben juist zo gewend om mezelf te wezen. Juist in popmuziek is het belangrijk dat je zelf bent en dat maakt het daar uniek. En hier speelt een oor. Ja, dat is wel heel wat oors. En ja, de groep maakt het ook wel heel makkelijk, want het ben al hier stik voor stik hartstikke leuke mensen. Dus dat helpt ook wel een soort. Of goed, je kiest, je moet, dus wie
Maar het afscheid van Job in Den Haag begint de reis naar het Frieske Haagje. De Lietse jonker is van vreed af de hele kriesvakantie te zien in het Posthuistheater op het Jereveen. Komende vreed en sneun wordt in de week Heegterp Skieringen in Ljouwert het kriesverhaal nog eens nooit verteld, maar dan op een eigentijdse wijze. Elke keer kent het verhaal denk ik wel van Jezus die binnen wordt in een kribbe in de stal. Maar dit keer is het net een kribbe in een stal, maar in een garagebox. En is er een gangsterkening die het al je net zo heel leuk vindt. Op 4 verschillende plakken in de week worden 4 scènes uit het verhaal nog eens nooit verteld. Maar dan in de noodtijd. De week Heegterp Skieringen is een week waar een soort mensen winnen die het net zo hele rom hebben. Als dat kerstverhaal, als dat zich nu zou ontvouwen, in Heegterp, in 2012, hoe zou dat er dan uitzien? En dus wij denken dat dat misschien zo ongeveer zou zijn. En als je de tocht loopt, dan maak je dat mee. Dus je bent geen toeschouwer, maar je ondergaat zeg maar, alle gebeurtenissen die toen ook plaatsvonden. Elisabeth kom je tegen. Elisabeth is een hoogbejaarde dame die toch nog zwanger wordt. En die in haar zwangerschap ook Maria ontmoet. En dan kom je bij Herodes. Het is een heel gewelddadige, machtige man. Hè, die houdt van macht en geweld. En dus dat hoop ik dat je dat ook kan voelen als je bij hem op bezoek komt. En hij gaat een deal sluiten met de deelnemers. Ik heb geld voor jullie. Is dat een idee? Ik heb geld voor jullie en als je nou terugkomt heb ik nog veel meer geld. En zo loop je steeds verder, volg je dus het spoor van de lampjes. Kom je nog een groot engelenkoor tegen. 1, 2, 3, 4. He's coming up, so you better get this party started. He's coming up, so you better get this party started. Get this party started on the Saturday night. Everybody's waiting for him to arrive. Sending out a message to all of your friends. He's the king of kings, but has no Mercedes Benz. He's got lots of style, but no diamond rings. I can talk a while about all of his things. Ja, ik vind het een heel mooi initiatief voor de stad. En het is gewoon sowieso heel creatief en mooi om op die manier het kerstverhaal te laten zien. En het is gewoon superleuk dat het heel veel verschillende doelgroepen aanspreekt. Omdat het en muziek is, en dans, en theater. Dus nou ja, ik hoop dat op die manier iedereen iets zal hebben waardoor die aangesproken wordt. Ik vind het echt een zeer bijzonder initiatief. Ook omdat het dus met meerdere kerken wordt georganiseerd en dus met de wijk. En die samenwerking en natuurlijk ook Rachel en met haar, met die andere 2 mensen waarmee ze het doet. Ja, dat vind ik echt zeer bijzonder dat dat samen kan gaan. Er zijn in totaal 122 ja, vrijwilligers, dat klopt. hoorde ik. 122 vrijwilligers. En eigenlijk die 122 vrijwilligers komen uit allerlei verschillende kanalen. Zo hebben we in de wijk natuurlijk actief mensen geworven door flyers en ook vooral persoonlijk contact. Want we hebben ontdekt dat persoonlijk contact eigenlijk de manier is om mensen enthousiast te maken. Een flyer, je krijgt zoveel folders door de brievenbus, die maakt niet direct enthousiast. Maar door persoonlijk in contact te komen met mensen uit de wijk en contact te zoeken in het wijkcentrum, daar maak je mensen enthousiast mee. En niet iedereen kan natuurlijk altijd, zeker de dagen voor kerst. Maar ik merk dat mensen het leuk vinden dat er wat georganiseerd wordt. En daar graag een tijdje aan bijdragen. En het leuke vind ik dat dit project eigenlijk ook de mogelijkheid biedt voor allerlei soorten mensen om iets te doen. Er hangt wel een beetje een label aan de wijk en vaak het slechte verhaal. Ja. Ervaar je dat ook zo? Of? Nee, totaal niet. Het is echt net zoiets wat je in Amsterdam hebt, zoals Mokum, Jordaan. Het is altijd iedereen voor iedereen. Ik vind het jammer dat het net goed bekend staat, want ik vind het een leuke wijk om te wonen, om te wennen. En dan ben ik wel buren die bij hem warm aan en die maken het altijd de steeskin en voorskin.
En nou, ik vind het een prachtige wijk. Dat slechte label, dat hangt daaraan. Maar dat geven de mensen er zelf doorgaans niet aan, hebben we gemerkt. Als we met de mensen zelf over de wijk spreken, zijn ze enthousiast over de wijk waar ze wonen. En nou, het is leuk als dat ook wat meer naar voren zou kunnen komen door zo'n project. Welkom in mijn paleis. Wat brengt jullie hier? En wij zoeken de nieuwe koning. Een nieuwe koning? Een nieuwe koning, een ander dan ik? Luister, ik ben hier de koning. Ik heb hier de macht. Wat moet er nog meer komen dan wat ik hier te brengen heb? Ik breng jullie alles wat je nodig hebt. Bescherming. Ik denk dat zo'n project er wel mij werkt om mensen weer samen te brengen. En dat je de buurman weer eens een keer spreken. Of die man die juist een paar flats verderop bent, dat je die weer eens een keer zeggen. En ik denk dat dat dan uiteindelijk ook weer wat verbetering of een positief effect had op de week en de manier waarop de mensen hier wonen. Ja. Tijdens het maken merk je gewoon dat het een verhaal is wat de moeite waard is om te vertellen. En ook dat het erg leuk is om dat met andere kunstenaars te doen. Hè? Dus acteurs, regisseurs, muzikanten, dansers. En op een gegeven moment denk je gewoon, oh, dit is heel mooi. En dan wil je graag dat mensen dat je dat samen meemaakt. En ik hoop dat veel mensen uit de wijk dit gaan meemaken en dat het gewoon een mooie ervaring is. En ik denk wel dat er heel veel mensen zijn die het heel geweldig vinden. Ja, dat die dat echt denken van, nou, dit was echt geweldig. Dit was de laatste kaartroute van het jaar op 9 januari. Dan binnen we er weer. Voor nu, hele goede dagen te wensen en bedankt voor het zien.